Goedenavond en welkom weer bij Neet op Vreed. Op Internationale Vrouwensdag heb ik 3 powervrouwen aan tafel. Dus geen gedoog hoe glazen plafonds of oneerlijke salarissen. Nee, het gaat over werk en hoe wij Friesland en de economie verbeteren kunnen. En daarvoor hebben we deze technische jongens hier naast mij nodig. Want Jim hebben wat betocht en daar heeft een prijs mee gewonnen en dat is super. En wat is het? Nou, wij hebben een aquarium gemaakt dat door alleen maar een kopje water toe te voegen het hele aquarium schoonmaakt. Ja, het is zo simpel dat ze er een prijs mee wonnen en dat het misschien echt wel wat wordt. Derde is aansnoer, meer maar deze man. Er komt een mystery guest deel en nou rap terug de weken van Friesland. In het oorlog zeggen je al beelden van de staakjes bij vangrailfabrikant Prins in Dokkum. Het fabriek maar dicht omdat de productie goedkoper dienwerk in het buitenland. En het bijzondere is nou dat ook de ergenoten in actie komen. Al wekenlang vieren de vrouwen van Prins, dat ze haarzelf nemen, actie met spandoeken, lelijke brieven en tulpen. En Ada de Boer is een van die vrouwen die het opkomt, ja, omdat de man waarschijnlijk ontslagen wordt aan zijn. Er is nog een actie op dit stuit om 11:04 tussen 11:04 en 11:06. Kun je jou wel missen, hè? Nou, we wilden hier natuurlijk heel graag met een groep komen. Maar bij die demonstratie, dat is toch heel belangrijk dat mensen daar zijn. Vandaar dat ik hier nu alleen ben. Ja, maar wat gebeurt er nou op dit stuit? Wat er op dit moment gebeurt is dat er aangesloten wordt bij de Internationale Vrouwendag. En in Dokkum staat de kracht van vrouwen centraal als thema bij de Internationale Vrouwendag. En dus is er een actie gehouden, die wordt gehouden op dit moment. De Vrouwenpower Tulpenactie. Ja. En dat betekent dat iedere vrouw die zich zorgen maakt over de toestand bij Prins uitgenodigd is om daar te komen. Om een tulp aan het hek te hangen met een protestkaartje. Burgemeester Marga Waanders zal er zijn, die zal spreken. Mevrouw Lutz Jacobi, die komt dingen vragen en de mensen toespreken. En wat we ook doen is een grote bos mooie tulpen naar de Noorse ambassadeur in Den Haag sturen. Dat is namelijk ook een vrouw. En het bedrijf Zeeverrood, die heeft Prins eigenlijk in handen. En we vragen de ambassadeur om haar landgenoten te bewegen om eerlijke besluiten en respectvolle besluiten Zat de vrouw die dat doggen gewoon op gevoel werk je dus? Of nee? Voor een groot deel op gevoel, maar wij weten ook wel dat we dit op deze manier niet willen. Op deze manier bedrijfsvoering doen. Nee, ja, want je kan er waren al wat opmerkingen maken van ja, die vrouwen die willen die man gewoon ertussen. Die denken, je kan je eigen koninkrijk en dan komt die man naast een beetje tussen actie vieren blenden. Volgens mij is dat een gedachte van een man geweest. Ja? Ja, wat voor jouw man? Nee, maar op een gegeven moment komt er dus zo'n punt, dan komt hij thuis en die zegt, nou, van wat het dicht. En wanneer kwam bij jou dat idee van, nou, dan moeten wij ook wat van? Nou, dat is eigenlijk begonnen bij Gerda Vis. En het heeft ook te maken met de directeur. Op een gegeven moment is er dus die verbijstering. Want je hebt een feestje gehad in januari 2012. Waarin de directeur het bedrijf prijst. Zegt dat de productie uitstekend gaat. Dat men dat in Noorwegen ook vindt. Daar waren wij als vrouwen ook bij. En dan een klein jaartje later is, ja jongens, het moet dicht. Want het kan niet meer. Dat klopt niet. Daar moet iets achter zitten. En dat maakt je dus boos. En op een gegeven moment kwam mijn man thuis en die zei, nou, Gerda Vis, die is nog bozer dan jij. Oh. En vervolgens zei de directeur tegen iedereen, ja, maar moeten jullie horen, het is natuurlijk allemaal heel erg ingewikkeld. Ik zal het jullie uitleggen. Nou, zei Gerda, dat wil ik dan wel graag eens horen. En toen ben ik met haar meegegaan en van het een komt het ander. Toen hing je een groep van 30 vrouwen? Er staan heel veel vrouwen achter ons, maar we zijn met z'n tweeën naar de directeur geweest. Ja, maar eigenlijk iedere partner van de mensen die daar werkt, die steunt het. Ja. Ja. Maar er binnen een heel soort bedrijven in failliet en dicht van de werfsluit. Ik om redenen waarvan de meesten zeggen, nou dat is net eerlijk, omdat de bank die vallen lid heeft, weet ik wat. Daar zie je geen vrouwen. Komt dat dan omdat je hem er zo'n boom mee hebt, maar dat bedrijf, of is het wat anders? Het heeft te maken met de band met het bedrijf, want Prins neemt natuurlijk in Dokkum een heel belangrijke plek in. Het is er al heel lang. De oprichter is in de oorlog daarmee begonnen. Ja, want hoe lang werkt jouw man er trouwens? Mijn man werkte 37 jaar. Ja.
dat is lang. En het heeft ook altijd zijn best gedaan om werkgelegenheid in de regio in stand te houden. En dat geeft een band in de hele regio. Het is gewoon ook heel erg belangrijk economisch gezien. Ja. Ja, maar dan doe je dit, hè? En ik bedoel, er zijn alweer acties, politici staan erbij. Ja. Je weet er zelf, denk ik wel, dat het net goed komt, dat die tegengaat? De kans dat de werkgelegenheid in stand blijft, die is niet zo heel erg groot. Dat weten wij ook wel. Maar wat ons ook heel erg dwars zit, is dat de mensen eigenlijk zonder ontslagvergoeding op straat worden gezet. Mensen die daar 37 tot 45 jaar hebben sommige daar gewerkt, die krijgen 3 weekjes aanvulling op de WW mee. 3 maanden, toch? 3 maanden. Ja, ja. En als je dat dan bij elkaar optelt, is dat in totaal 3 weken salaris. Niet eens een hele maand. Nee. Wat zou dat voor je in situatie thuis budgetten? Beknibbelen. Ja, dat is heel simpel. Ja, dat is natuurlijk een forse aanslag op wat je in het huishouden met elkaar kunt besteden. Ja. En voor de mensen in de fabriek is het nog veel erger, want die komen al heel snel op bijstandsniveau uit. Maar, dus het betekent armoede in Dokkum. Ja, het ben in principe nog maar 34 mensen, maar dat wie volle meer. Dat wordt meer dan 100, hè? Leuk of... In de glorietijd werkten er 500 mensen. Ja, 400 mensen. Ja, 500. Maar wanneer is het voor je nou een succes uiteindelijk? Wanneer is het, wat is je doel uiteindelijk? Ja, wanneer is het een succes? Mensen zeggen ook wel eens, waarom doe je dit? Want je kunt tegen zo'n grote bedrijf en multinational kun je toch helemaal niks beginnen. Het gaat toch door, zeggen ze. Maar wij zeggen, maar het werkt wel. Of je echt het resultaat behaalt, want we gaan nog steeds voor werk. Ja. En voor een goede ontslagvergoeding. En dan gaat het niet alleen om geld. Dat geld is belangrijk, want het betekent veel voor mensen. En het brood is niet gratis. Maar het gaat er ook om van, hoe gaan we in deze maatschappij eigenlijk met werk om? En met mensen. Het gaat om menswaardigheid. Het gaat om arbeidsvreugde. Het gaat om respect voor mensen. Want dit voelt ontzettend respectloos. En dat is dus ook iets wat mensen, als ik erover praat, ook weer een beetje boos. Ja, ik zeg het. Ik ben blij dat ik jouw man net ben en dat ik een spul met jou heb. Maar dat raakt mensen heel diep. Ja. En dat raakt onze mannen ook heel erg diep. Ja. Ten meer daar, Zeefrood, die heeft een prachtige code uitgegeven, een gedragscode. Nou, er wordt gewoon gezegd, wij gaan met respect en zorg met onze mensen om. Ja. En dan zeggen wij, maak het waar. Doe het eens. Laat het eens zien. Nou, de dames hier aan tafel die het vaker maken. Jan Witske de Vries. Als je dit zou jaren, en je jaren dus die vrouw die extra krachtig opkomen voor het werk van de man en het zin het onrecht. Ja, dat vind ik geweldig om te zien. Hoe solidair dat je hem binnen, maar ook dat je hem nog zo'n sympathieke actie in feite betekenen kunnen. Want daaronder ligt natuurlijk het gevoel van onrecht, van wat gebeurt hier en nemen ze ons wel serieus. En het gaat altijd om mensen, hè? En dat viert. En als je takelijk wist dat zo'n actie, dus is het werkje net horen, uiteindelijk. Ja, daar heb je hem vaak genoeg ervaren. Ja, maar wij zien ook andere bedrijven in Friesland die daar wel op een hele sociale manier mee omgaan. Halberts Magrouw is een voorbeeld. Daar worden de meesten wel weer aan werk helpen. Ik denk, denk daar nou maar ook om. En zo'n directie zorg je nou voor de meesten dat kind, die mogelijkheid eerder binnen sociale akkoorden voor. Dus doch dat nou op een goede manier. En die tussen met wij zijn, als wij werk in Friesland. Ja, nou, want daar wil ik het maar over, hè? Ja. Jouw Lutsende beurs waren ze die en zeiden van, ik kan nog wel ergens 300 miljoen euro lezen. En dit soort gevallen moeten wij dus zien te vatten komen. Wat kun je nou, want eerder binnen heel het plan en je kent van alles maar 300 miljoen. Het is net eens te bevetten hoeveel dat is. Nee. Wat kun je nou bijvoorbeeld zijn vrouw de boer zeggen van, je mooi krijgt jouw man die ik denk in de 50 is, waar kom eens op een baan? Zou je niet ontwerp blijven? Nou, wij hebben dat voorstel om met 300 miljoen een extra investering in de Friese economie, in de Friese meerskip te doen. Ja, dat weet ik. Maar en dat maakt werk opsmieten. En daar kerst dat net rechtstreeks op Prins Dokkum koppelen, maar wel werk in dat gebied. Dus dat met werk van jonge mensen, van de band die hier staan, voor de toekomst opsmieten. Maar ook werk van mensen die nou op straat komen te staan, bedrijven die het dreigen.
Dus er mag denken aan de bouw, aan ingenieursbedrijven, aannemers, installatiebedrijven. We willen snel internet aanlezen in Friesland. Wat heeft hij andere aan? Nou, dan komen we naar bedrijven hier dan. Dan maken ze het vestigingsklimaat en het wenklimaat, de verzendingen maken ze beter. Nou, dat lukt bedrijven aan. En dat willen we dan doen op een aantal punten waar Friesland heel goed in is. Nou, bijvoorbeeld, daar weet Anne-Wil Lucas alles van. In Drachten ben ze heel wat met techniek. Bij Philips wonen, de Technocampus. Dus juist al die nieuwe bedrijven die daar omheen weer vestigen. In Ljouwert is dat mooi wettertechnologie. We kennen hier in Ljouwert. We Rijn in de woestijn maken, de Dutch Rainmaker. Nou, dat ding draait haast nooit, hè? Ja, maar ik riet er heel vaak del. Van tijd, hè? Dat is een kwestie van tijd. Dan waren we een paar miljoen in. Ja, maar dat is maar innovatie tossa. En wij willen juist in die vernijing, in innovatie investeren. En dat ben baan voor de toekomst. Maar dat snap ik. Het lef toen je nou zei van nou, hier hebben we 1 miljoen. Hup, daar is weer 100 banen bij. Op derde miljoen weg 100 banen. Dat werkt het net, dat begreep ik ook wel. Dat is tuurlijk. En toch hebben wij, even, omdat het zo'n apart bedrag is en net te begrijpen haast, hebben wij de hele dag op Omroep Friesland in de Redetrieën mensen vragen, wat zij, mooi dat hield dwarszoen of vinden dat Jim, dan moet dwan. Maar luister even nog een paar fragment. Ja, ik ben met Anneke. Ik heb er wel een goed idee voor. Werkgelegenheid, bouw een mooi TL verder zetten. Een helemaal bij Lauwersweg. En dan bouwen we het ondernemers uit het water. Laat nou eerst dat geld terechtkomen bij die arme gezinnen die maar €5 in de maand kunnen besteden aan leuke dingen. Ja, goeiedag, Tim en Jan. Nou, ik ken nog wel een beetje broeken. Ja, dat hier kijk weer eens een keer trouwens, maar het wie echt Jan, hè? Ja, mooi. Maar Anne-Wil Lucas, het is natuurlijk van nu de tweede keer, maar er wordt heel diep mee beknibbeld. Ik op provincies en op gemeenten. Nou, zijn nog 300 miljoen. Wat zou jou nou, als jou in de stoel zitten van mevrouw de Vries, dwan mooi die 300 miljoen euro? Ja, ik denk inderdaad ook wat Jan Wietske de Vries ook zelf al zegt. Je moet kijken naar wat is het werk van morgen. Hè, kijk, de overheid maakt geen banen. Je kunt niet zeg maar, met 100 miljoen een aantal banen kopen. Dus je moet zorgen dat de bedrijven zich gaan vestigen, want die zorgen voor werkgelegenheid. En dan moet je dus kijken van waar vragen die bedrijven om. Vroeger was dat heel simpel, gewoon alleen wegen, bereikbaarheid. Dat was eigenlijk het belangrijkste. Inmiddels is dat ingewikkelder en zeggen ze eigenlijk van ja, we hebben goed personeel nodig. Dat is de belangrijkste vestigingsfactor. En je ziet dan het tekort aan technici is echt een heel groot probleem waar we tegenaan lopen. Bedrijven die zich in Nederland willen vestigen zeggen ja, maar we willen wel zeker weten dat jullie de mensen kunnen opleiden die wij nodig hebben. Maar moet je dan extra hbo's kwam of universiteiten hierbij zetten? Of mensen uit Grains loeken die daar wel op een universitaire opleiding zitten en de kennis hebben? Hoe werkt het zo? Nee, wat je bijvoorbeeld zou kunnen doen is zij-instromers bevorderen. Dus mensen die nu werkloos zijn, om die om te scholen naar een beroep waar wel vraag naar is. En nu is dat soms heel lastig, omdat je dan weer een hele nieuwe mbo-opleiding bijvoorbeeld moet gaan doen. Terwijl het misschien in een kortere cursus ook kan. Ja, alleen die zijn er bijna even een concreet niet. voorbeeld. Nou, Mevrouw de Boer, jouw man maakt het vangrails? Ja, mijn man is constructeur en die tekent en ontwerpt wegbeveiliging. Ja. Wat zouden we nog met hem dwang kennen? Wij zijn een hele soort in infrastructuur investeren de komende jaren. Naar je dieken. Dus die vangrails in Friesland die hebben we echt nodig. Maar de juist dat want ik heb de centrale as nog dokken met ja, blender. En dan gaan wij dus net naar Boppenwetter houden. Maar daar lijkt je wel een vraag. Ja, maar daar zit dus ook precies een punt waarvan wij zeggen van waarom moet Prins hier weg? Ja, wij hebben werk. En eigenlijk, Prins gaat hier ook niet helemaal weg. Ja. De productie die gaat weg, maar men houdt hier een verkoopbureau en die blijft die Nederlandse markt bedienen. Maar dat zien we natuurlijk wel steeds vaker, dat bedrijven onderdelen in het buitenland neerzetten. Ja. En dat heeft ook wel gewoon te maken met de loonkosten die in Nederland hoger liggen door cao-afspraken die we hebben. En daar zijn we aan de ene kant trots op, maar aan de andere kant betekent dat wel dat een bedrijf dat soort beslissingen neemt. En moet je dus denk ik ook voor de toekomst kijken naar van wat kunnen wij dan bieden wat ze in Polen bijvoorbeeld niet kunnen bieden. Waar zijn wij goed in? En dat is toch die hoogwaardige technologische industrie. Dat betekent niet alleen maar hoger opgeleide trouwens. Maar betekent wel werk wat niet zo gemakkelijk in die andere landen gedaan kan worden. Omdat ze daar die kennisinfrastructuur niet hebben. En ja, dat is dan je sterke kant. En ik denk ook als je hebt over die 300 miljoen. Dat je moet zoeken naar waar zijn wij nou onderscheidend in. En dat willen we neerzetten. Een mooi voorbeeld is dan bijvoorbeeld Zuivel. Daar hebben wij van oudsher een geweldige traditie. Nou, Friesland Campina gaat hier in Ljouwert
echt 300 miljoen investeren. Dat betekent nog haast 1000 banen, maar je voorstellen. Maar dan moet ik weer jonge mensen en mensen die nou werk verliezen voor opleiden worden. Dus wij zitten denken aan een nieuwe zuivelskwallen. Omdat wij daar ben wij echt goed in. Er zijn al 1 miljoen gaan van hinnen, van die 300 miljoen. Dat zou kennen. Maar dat luidt voor het opkrijgen. Er is verlet. De bedrijven vragen om goed opleiden mensen. En nou, dan moeten wij zwaar dat op een corona sluit. En het onderwijs daar weer op inspeelt. Nou, prachtige kans. Ja. Nou, ik heb daar nog wel een vraag bij, als het mag, aan mevrouw Lucas. Want wat zie je nou eigenlijk gebeuren bij Prins? En ik denk dat dat een voorbeeld kan zijn van wat er ook bij andere bedrijven gebeurt. Grote multinationals nemen bedrijven over. Ja. Nou, in het begin is iedereen blij. Dat bedrijf heeft markt. Ja. En het bedrijf wat die investering nodig had, heeft geld. Dus dat is mooi. Ja. Maar dan na een aantal jaren... Je komt het verder af te staan van... Ja, en dan wordt het product wat de mensen hebben ontwikkeld, wordt meegenomen. Ja. Er wordt verderop geld mee verdiend. De mensen die we hier in Nederland hebben opgeleid, die komen in de WW. Dat mag de Nederlandse staat betalen. Ja. Komt er een vraag? Wat gaan we daaraan doen? Nou ja, ik denk dat zeg maar een hele lastige is, omdat de overheid kan heel moeilijk ingrijpen in die bedrijfsbeslissingen. Dus het enige wat je kan doen, is zorgen dat je het hier aantrekkelijk maakt, dat ze hier willen blijven. Want we kunnen ze niet dwingen om dat te doen. Dat zou mooi zijn als dat kon, maar dat kan niet. Het is een bedrijfsbeslissing. Maar je moet wel kijken van hoe maken we het zo aantrekkelijk mogelijk. En ik denk wel dat u gelijk heeft, dat doordat het naar het buitenland, een buitenlandse eigenaar is gekomen, dat de stap om hier dan mensen te ontslaan, is dan makkelijker geworden. Ja. En ik denk dus daarom dat je ook bijvoorbeeld naar Friesland, het MKB is hier sterk. En dat moet je zorgen dat je dat houdt. Want die hebben die binding ook met Friesland, met de Friese bevolking. Maar en die voeren op een andere manier hun bedrijf. Maar kun je dan eventjes nog, want er wordt nou van alle kanten ik van, ja jeetje, mine wat vaag. 300 miljoen wordt het door de provincie uitjoen. Ja. Komt zelf mooie ideeën. Wat zou nou bijvoorbeeld een MKB, een mooi idee, dwang kunnen om een beetje van het geld te krijgen en daarmee ook de expertise op te bouwen. Ja, dit is wel heel aantrekkelijk om natuurlijk allemaal ideeën te bedenken wat ik met die 300 miljoen zou kunnen. Maar je zou een revolving fund op kunnen zetten. Ja, dat is een ingewikkeld woord. Maar dat is een ondertiteling. Ja, dat is een fonds waar je zeg maar geld uit kan lenen. En als je het bedrijf het goed gaat doen, stort je het weer terug. Dus het is een soort lening, waardoor je MKB'ers op weg kan Dus het makkelijker een bedrijf opstarten. Ja, maar bijvoorbeeld ook om productvernijing werd ze nou moeilijk om te komen, omdat ze alle hands on deck zetten om de kop op de wetter te houden. En dan krijg ik net de stap naar de takopsmaatje kennen. Daar zouden ze mij helpen kennen. Dat is een stukje van dat risicokapitaal, dat kunnen wij dan investeren. En nou ja, dan nemen wij het risico als het misschien net heel weer rondkomt. Ja. Nou, daar kun je ook denken, maar dan wordt dus concurrentiekracht van het MKB, want daar ben ik helemaal in. Dat ik gewoon sterk ben, maar dat mag bij de tijd blijven. Ik zeg je een goede coalitie, VVD, PvdA. Ik wil even naar die jongens in achter, want die ben mooi wat on the gong. Van jouw tochten denk ik vroeger van, goh, knap. En dat dacht ik, kijk, want je hebt het nou over opleidings- en basiskwalen en jongeren moeten weer gauw bij de techniek komen. Ja. Ik weet nog heel goed dat ik 12 weer, 20 jaar hier ik zo'n t-shirt. Misschien mensen thuis van mijn leeftijd herkennen dat. Kiestechniek stier erop. Ja, ik had Thea kiestechniek, maar dat is dus al 20 jaar lang. Maar dat is dus al 20 jaar ondergong. Ja, en dat zit dus net op. Maar deze jongens hebben wat betocht. Zullen we even zien? We gaan kijken. Okay. Hey jongens, je bent al heel lang ondergong, hè? Ja. Ken je hem deze mevrouw trouwens? We hebben elkaar net alvast een hand gegeven. Ja. Dit is een hele belangrijke vrouw. Zit in de Tweede Kamer. Ja. VVD. Dat is heel belangrijk. Dat je wat geld verdient is. Dan kun je dat is een hele goede partij voor hem. En Jim hebben wat. Niet alleen als je heel veel geld verdient. Hey, wat mooi betocht. Laurens. Ja. Ik wil met jou beginnen. Liz, vrouw Lucas is uit. Wat Jim prachtig idee is waar Jim deze prijs hebben. Nou, wij moesten voor waterverspilling moesten we kijken wat kan er allemaal. Nou, wat wordt er verbruikt en wat kunnen we sparen? Dus wij gingen naar een dierenwinkel en daar zagen we heel veel aquaria en allemaal andere dingen. De tweede verdieping had vol met aquarium staan. Okay. Dus wij dachten, daar kunnen we 60 tot 80% van het water dat daar gebruikt wordt, kunnen wij besparen. Slim idee. Dus wij zijn met dit idee gekomen. Dat is een aquarium waar we alleen een klein beetje water... Ja, bij nepvissen, het zijn nepvisjes hoor. Ik ken me gewoon uitlokken. Mocht net van de dierbescherming. Dus klein beetje erbij. En u ziet dat er hier water uitkomt. Ja. Dat zullen we uitleggen hoe dat kan. Jan, kom op joh. Ja, nou,
het vieze water, dat is ook zwaarder omdat er deeltjes in zitten en dat gaat naar beneden zakken. En omdat je er extra water bij op gaat gooien, komt er meer druk op, waardoor het water uit de buis zal stromen. Dus je duwt het water eigenlijk, het vieze water duw je eruit door schoonwater te laten drukken. Wat we doen is dus, het vieze water is zwaarder, dus zal het door het gaas zal het blijven zitten. Dan gooien we er nieuw water op, dat het vieze water naar beneden wil drukken. Ja. Maar omdat het water al beneden is, wordt het als het ware bij elkaar geperst. En zal het de makkelijkste weg uitvinden. Einstein, zie mag ik je mee onderbreken. Want als dit zo'n geweldig idee is, waarom hebben ze dat dan net bij die vissenwinkels een betocht? Of op een Wetsus of zo? Nou, het is gewoon te simpel. Het is te simpel. Nou, ik wil even een applaus voor deze man, ja? Ja, het is heel simpel. Maar dat is wel wat wij ook zien vaak, dat kinderen, die hebben gewoon nog hele simpele oplossingen, waar wij gewoon veel te ingewikkeld denken. En we willen dus ook dat talent van kinderen om gewoon na te denken over de omgeving om hen heen. En ook vaak die betrokkenheid bij bijvoorbeeld een schoner milieu, bij minder waterverbruik. Dat kun je zo mooi gebruiken om als land slimmere oplossingen te verzinnen. Ja. En die denkkracht, ook van jullie, die hebben we keihard nodig de komende tijd. Dus heel hard je best doen in Utrecht straks bij de finale. Ja. En ik hoor graag hoe ver jullie komen. Ja, want in Utrecht, daar wil ik het nog even mooie moeder, hè? Daar moet je hem hinnen. Dan kom je hem al die oren bij van het technasium. En dan moet je hem dit uitvinden. En dan gebeurt er echt nog wat speciaals mee, toch? Dan komen er professionals bij. Ja, de eerste dag mogen wij met professionals werken om ons idee verder te ontwikkelen, zeg maar. En als het goed is, krijgen we ook geld daarvoor om aquarium te kopen en echt als uit te werken. Bijvoorbeeld? Ja, het van een echt aquarium te maken, ja. Oké, dus en dan ken ik dat oer een peri keepje en dan hoef ik dus net dat gepruts maar dat visje dat er bij mij altijd niet vloept. Nee. Dat gebeurt altijd. Ja. Want had je nou zo'n winkel, hè, zo'n beste winkel, wat wordt er nou beter van je? Ja, er zou dus al 80% besparen, is al mooi, maar je hoeft dus ook niet misschien te maken. Nou, het is zo, het karwei van 30 minuten is na 10 seconden verplaatst. Ja. En nou, het is zo, het zorgt niet helemaal dat het schoon is, maar het stelt het uit. Dus dat het niet 1 keer in de 2 maanden moet schoongemaakt worden, maar 1 keer in de 2 jaar. En dus omdat het water normaal vuil is, zeg maar, komen er ook algen groeien erbij. En omdat jij natuurlijk het water regelmatig schoonmaakt met het kopje water. Ja, super. Ja. Ja. Hey, jongens, dus duurt het gewoon minder lang. Hoe lang duurt het voordat ik het kan kopen voor thuis? Nou, dat weten we nog niet. Ik vind het aquarium schoonmaken altijd een heel vies klusje. Dus, hey, die vrouw heeft 100 miljoen euro. Zul er even in. Hey, bedankt man. Zet hem op. Hey, tik hem aan. Zet hem op, hè? Ja. Anne Lucas, high five voor die man. Kom op. Hey jongens, ik heb nog een verrassing voor je. Er komt aan een mystery guest. Ja. En mag je hem de eerste vraag stellen. Oké. Ja? Nou, doe maar, de mystery guest. Heeft u ook een aquarium? Nee. Is je sterrenbeeld een vis? Nee. Ah, die jongens hebben een goede nooittocht. Ah, zal ik eens even zien. Heb je ook een idee? Ik heb geen idee. Ja, je moet je ook een vraag stellen. Kom je op televisie wel eens? Jawel. Janne Witske de Vries, weet je dit als cultuurdeputeren? Ja, ik denk in één keer aan Nienke Laverman. Nee. Ach. Zit je in hetzelfde vakgebied als Nienke Laverman? Ja. Speelt zeker op zo'n, hoe is zijn ding, zo'n harp? Wat jij vreemd. Speel je op een muziekinstrument? Ja. Is dit Iris Kroes? Ja! Ja! Haha, yes! Dit is het! Hoi! Is die een harp even meenemen, maat? Nee, dan hebben we dat voet naar het zoen. Net mij. Nou, daar is ze. Leuk, hè? Bist er nog steeds een voice? Net meer, hè? Nou, ja, ik ben hem wel van 2012 natuurlijk. Oké, maar net meer van, nou echt? Nou, eigenlijk wel een beetje toch. Voor u is altijd wel. Ja. Hey, je kist het principe? Ja, ik heb even show, ja. Okay. Ik moet draaien, toch? Ja, dat moet draaien, ja. Oké, ik dat even aan. En straks komen wij om vragen die ik... wat namelijk op de goeie. Dit kan ik gemeen vragen wezen, hè? Wacht even, ik lees hem eerst even. We hebben die alle keer zien in een reclame voor een dieet. Werkt dat nou echt? Dat werkt echt? Ja, natuurlijk. Ja. Dat zit toch iedereen? Ja, ik denk dat de meesten dat wel kennen, Sjen. Ja, ik ben 15 kilo kwijt en daar ben ik heel trots op. En ik hoop dat ik andere mensen mij die reclame kan inspireren door mij. Ja. Hoe kwam het om die 15 kilo extra? Hoe ik dat ook? Oh, dat was net zo moeilijk. Het was moeilijker om het eruit te krijgen en om het eraan te eten in ieder geval. Ik denk dat meer mensen hier misschien ook wel wat van weten.
Maar ja, ik wist daar volle onderwijs en dan wist altijd ongezoon aan het eten op het station, hamburger hier, patatje daar. En, maar dat, ja, is het gebeurd in die voice-periode? Nou, heel wat na de tijd. Echt na de voice-periode dat ik echt volle onderwijs wie en ik dacht echt van... ja, het maakt het ik net vol uit. Even snel wat eten en dan ga je wat snijden. En na de tijd ben ik echt wel bot groeid. En toen dacht ik wel van, ja, Iris... Toen ben ik nog een jochentje en ik denk, ja, ik wil wel zo'n oud worden, dus mag wel wat aan de waan. En ja, toen, dan zegt hij zelf op televisie. Ja. Dan wist ik al 4 kilo zwaarder zijn. Ja, dat is echt zo. Ja, dat klopt. Ja. Heeft daar een soort opmerking zo gekregen? Hoe het dieet? Nou ja, of hoe gewoon nou, hoe het zit, want dat gebeurt al hier altijd. Hè? Dan... Ja, nou, ik hier wel, maar ik hoor er altijd wel om leidje, want ik denk, dan wie het wel. Het is zo'n opmerking van Iris is dik en zo. En dan denk ik, ja, nou ja. Dan kiest er net om leidje. Dan ben ik, nou, ik hier er nooit echt moeite mee dat mensen dat zijn. Maar ik dacht op een gegeven moment wel zelf, want toen zeg ik echt dat ik dik heb jij en de kleding zit er dan niet minder mooi. Hè? En dat is wel heel irritant, want in het vak was natuurlijk wel altijd even een goede kleding aan. Ja. Hè? En dat vond ik wel vervelend. Ik dacht van ja, Iris mag wat aan de waan. En ja, ik ben nou heel erg blij met de reacties die ik nou krijg, want ja, dat vind ik volle leuk. Nou, dankjewel. Oké, maar ze draaien. Oké. Ik doe een beetje activiteit in, zo vreten, jong. Ik weet niet hoeveel calorieën je maar verbaast, maar... Oké. Zonder harp wie ik neer zou 4 kamer. Dat klopt. Ja, dat denk ik wel. Want ik ben mooi jongen. Nou, ik ben maar een heel gewoon famke uit Friesland. En ik dacht van, ja, als het aan talentenjacht mij doet, dan was het natuurlijk wel iets extra's. Hè. En ik heb niks extra's voor mezelf, want ik ben gewoon heel gewoon. Maar ik denk, ik heb wel een harp. En ik denk, nou, die neem ik mee. En dat is je gewoon 4 kom. Ik denk, het kan helemaal misgaan, maar het kan ik nog wel eens leuk uitpakken. En gelukkig pakt het leuk uit. Ja. En spelen ze er nou nog een soort op? Ik speel een hele hoop, ja. Ik ben nu heel wat aan het oefenen. Want ik ga in januari volgend jaar een theatertour doen. En daar heb ik nu heel druk voor aan het oefenen, want ik mag mijn technieken nou heel goed onderhouden natuurlijk. Ja. Heeft er wel eens want dat ding is haast net vervieren, hè? Ik had eens een keer zien dat er iemand kan. Ja. Heeft er wel eens wat apart maar beleefd met die harp? Nou ja, dat is ik nog op televisie was. Toen ik een fotoshoot. En dat wie echt midden op de hei wie dat. En ik wie zo aan het praten en die harp die stond erachter en die harp die waaide om. Sa. En hij waaide echt, hij stond sa en hij waaide echt sa om, sa op het gas. Maar hij blauw ik nog steen. Hij kantelde net. En ik zeg het pas later. En in een interview wie dat ik nog in beeld wie dat. En ik vond het wel echt. Maar dan markeerde ik gelukkig niks aan. Wat kost zo'n harp? Ja, een paar €1000 wel. Oké. Ja. En dat weet ik nog de harp die ik van Marco kreeg hier. Dus... Marco Borsato? Ja, dus dat was Marco hij wist het wel, ja. Ik zei, dan moet je even terugkijken. Ik zei, dan schrik je kapot. Ik schrok mezelf kapot toen op dat moment. Maar gelukkig is er niks ergs mij gebeurd verder. Nee. Nou, dan mag je nog een keer draaien. Want er komen al hier wat vragen. Een redenvraag mag er nog even, hè? Nou, weer een witte. Een witte. Maak het iets vloeitje. Van lekker eten moet je net naar de Chinees gaan. Van lekker eten? Ja. Oh, dan is best wel naar de Chinees. Ja, dat is bij een Chinees werk, hè? Ja, klopt. Ja, daar is heel lekker eten. Het is net echt heel goed voor de lijn, dat net. Tenminste, familielijn net. Zit altijd green team? Ja, er zit altijd wel green team. Ja, ik wil altijd heel wat van de saté, hè. En wij hier echt de lekkerste saté werken. Dus, maar ja, kerst altijd wel naar de Chinees als lekker eten was. Ja, maar dat hele gedoe van wat voor vlees zit er in het eten, die discussie die is daar compleet voorbij. Daar wist al helemaal woon dat er vlees in zit, toch? Nee, daar heb ik me nooit echt mee bezig gehouden. Ik ben altijd meer aan het inpakken. En, nee. Ja. Ik heb wel een keer gezien dat ze daar verse vis zien. En daar moest ik toen wel even van bij komen, maar ik zei ze, want ik weet dat net wend om... Wat dienen ze dan? Om een vis, nou ik zeg gewoon daar een verse vis lissen. En die gong... Ja, dus eens maar kleer maken. En dan moest ik wel even naar binnen. Hakje de kop erop? Nou, dat heb ik net zo'n. Ik die het Loekje maar ik zeg hem lissen. En hij keek me aan. Ik denk, ik dat Loekje hij ging zo, blub, hier is help. Pat. Nee, zo ging het net. Maar, maar ze hadden ontzettend lekker eten bij de Chinezen. Ja, dus, vind ik ook. als mensen lekker wil eten, kun je hem altijd naar de Chinezen. Oké, dan mag je draaien. En dan is de laatste vraag ik voor vandaag. Oké, dan draai ik even een flinke red. Weer een witte. Alle artiesten in Friesland zongen ook in het Fries jongen matten. En dan wil de tijd weer een goed van. Ja. En dat was je, Veske? Wat zongstekken we? Het matten zoenen kind het wan? Ja, nou, weet je wat het is? Ik wil even mijn 10 even recht zetten, dat mij nou, hè. Ik ben ambassadrice dus van Praat maar Fries. En daar ben ik heel grutsk op, om het zo maar even te zitten. Ja. Maar ik ben een jong. Ik kom heel veel met Hollanders in contact. Dus Komt je Drachten dan? Ja, ik kom in Drachten. Ja, maar we praten net altijd met Fries onderling, zeg maar.
En ja, dan ging de witten wel eens wat fout. En ik had Oelijme, praat mijn Fries en zei, ja, maar het is toch een beetje sprektaal. Ja, dat is de ambassadeur van het verkeerde Fries. Nee, dat helemaal niet. Ik vind het hartstikke leuk dat ik als jonge iemand, dat ik de Frieske taal uitdragen ken. Maar ik vind, om even op die stelling bij me rond te komen, ik vind net dat iedere Friese artiest in het Fries jongen maakt. Dat maakt ze lekker zelf weten. Maar ik vond het heel leuk om te doen, omdat ik toch denk, ja, ik ben ambassadrice. En ik kan het net altijd goed. Ik praat maar iedereen die Fries praat, wil ik graag zelf ook Fries praten. Omdat ik dat ook gewoon een hele mooie taal vind. Nou, ik ben ik dat heel erg. Ja, ik krijg vaak mailtjes. Nee, ja, dat dacht ik al. Ja, dat dacht ik al. Het verbaast me niks. We beginnen gewoon met taaltje. Hey, Iris, tegen dank. Nou, een applaus voor Iris Kroes. Dank u wel. Doe maar even zitten. Ja, lekker. En ik zeg dat een orenvrouw nou steen gaat. Goh, al die vrouwen hier. Ja, een paar van die jongens dan. Maar een orenvrouw die gaat steen voor de minuut. Ja, het briefje komt erbij. Nee, net het briefje erbij. Nou, goeie. Vertel het eens. Wat wordt het? Ik ben hier namens Vrouwen van Nu, van de afdeling Gaasterland. En wij bestaan in mei 94 jaar. En aan het jubileum hebben wij een goed doel verbond. En wij willen geld inzamelen voor Pink Ribbon. Dat is? Dat is een organisatie of een ledenfonds dat geld, nou ja, daar hebben we geld. Ja, voor vrouwen met borstkanker. Ja, is het, ja. Die financieren projecten en onderzoek voor vrouwen met borstkanker. Ja. Oké. En nou hebben we hier een activiteit? Wij hebben een activiteit. En waar is het? En op 3 maart. In het stationskoffiehuis, het restaurant van Wim Pasma in Mokwar. En dan kan je deelnemen aan een dinerbuffet voor €25. En een tientje daarvan gaat naar Pink Ribbon. Oké. Maar het is zo'n groot succes, het is al volboekt. En nou dan? En wat het Wim Pasma daarop uitvond? Een tente. Nee, nou kennen jou 3 maart, van oud 3 maart aan 1 maart. Alle tongetjes en vreden zijn dezelfde condities. De lekker eten voor Pink Ribbon. Nou, tegen dank. Je hebt goed in. Pak mijn glasje water. Net u het ding begint te drinken. Ik zeg het, je hebt een droge moeder ervan. Nou, het komt goed, toch? Ja, ik hier nog wel graag even een telefoonnummer. Nou, zei ze, dat kennen we wel. Nou, voor het reserveren. Sorry, ja? Want je moet dat wel even reserveren. Doe maar een telefoonnummer. 044 68 1157. Oké, net nooit Olvenbelly nachts. Nee. Tegen dank. Ja, ik wil nog wel heel graag zeggen dat je hem ook een minuut scoren kennen bij Native Freight. Maar dat kan helemaal niet meer, want alle minuten zitten vol. Jou vindt niks. Je kan altijd nog een leuke tip sturen naar Native Freight. Ja, Native Freight@omroepfriesland.nl. Dit wie Nate, Onnaai Wieke Freight.